Nou, ik ben zelf aan de andere kant van radvallen. En om nou de hele tijd 's nachts hier op een delta te rijden, dat is wat te gek. En we hebben wel een camera erbij en we kunnen wat volgen. Maar ik sliep jezelf bij in het hakje. En kacheltje erbij en dan gaat ze mooi wat. Kan ik om 12 uur kan ik even zien. En dan, mijn broer had komende weken. En dan ben we direct haast alweer terug. Dus dit hier haast in 2 weken. Nou, we zien skiën met ontwikkeling, lengte erin en mooie kap erop. Goed in het vlees, goed in de achterhand, mooi cruise erin. En dan, nou ja, dan ben je eigenlijk al heel compleet. En dan een mooie fine vacht erop, dus ik een teken van vlees vaak. Dus ik ben met 4 dagen oud. Nou, je zit direct de goede kapjes al op. En hier hebben we wel hele verwachting van. Er zijn wel meestal die groepen die komen hier. Ik wil vanuit het midden van het land, of het zuiden, of van België zelfs. Maar ja, dan ga je het al bij elkaar zien en op keurings kom je elkaar altijd zien. En die ene keer gaat de oren mij aan de haal en die ene keer had de orenvakker weer het beste. En dan, ja, dat is dat mooie. Dan denk je van, dan maken we zelf ook nog weer beter. Ja, skiën, dat zit erin en dat vinden we mooi en dat, ja, dat is dus passie.